Cesar en ik ben 5 jaar. En ik ben 7. Dit is Nederland. Hier ergens woon jij. Overal zijn straten. En allemaal verschillend. Dit is de straat van Elvie en Cesar. En hier wonen ze. Kijk je mee wat er in hun buurt te doen is? Wij wonen op een hoek. Ik vind het leuk om op een hoek te wonen, omdat dan kunnen we alle kanten op. En we wonen in een rijtje. In onze straat wonen 15 huizen. Wij wonen op de Waterdief en daar stond een oude molen. Daar stond al vroeger de oude molen. En daar is de zee. Wij gaan heel even een grapje uithalen. Gaan we stiekem aanbellen. Chase, ga jij daar even staan? Wow! Hallo! Ik schrik me rood. Huizen zijn hetzelfde in deze straten. Sommige huizen vind ik wel mooi en sommige ook weer niet. Deze vind ik wel mooi. Heel grappig. Kijk, die blauwe boom. Die is blauw geverfd. Er zitten hele grote vlinders. Net of ze echt zijn. Ding. Een mannetje met een jambo. Ik vind het echt gek uitzien. Zullen we eerst de kleedje doen? Ja. Oké. Okay. Dat ziet er gezellig uit. Veel kinderen, dus er is altijd iemand om te spelen. Dit is de speeltuin. Wie? Nou, het is Teun. Dat is ook een heel lief klein buurtjongetje. We gaan het maken. Zo, dit is wel goed. Denk ik. Ja. Is heel... Kijk. Cesar. Dus zo. Ja. Dat is een beetje kleurrijk huis. Hier is de tv. En hier staat een mooie bloem. Een narcis. Ik ga met het kind op de wip. Niet te hard. Nou, we gaan naar school. Zo. Fijne dag op school. Daar is het werk. Ja, hij is al klaar. Ja, bij mij ook. Oké, dus kom, computer dicht en naar huis. Eddie woont een paar huizen verderop. Hier woont hij. Nou, die mogen altijd aaien. En hij speelt altijd met ons. Hij heeft zo'n grappig staartje. Hier komt een drol uit. Doei. Nu hebben we een rondje gelopen. We gaan een hinkelbaan maken.
staat. Hoe ziet die van jou eruit? Doei!